het COVID-19-virus in te dammen, maakt het Bureau voor de Openbare Gezondheidszorg gebruik van drive- en walkthrough-testlocaties. Zo kan een ieder met COVID-19-symptomen of andere griepsverschijnselen zich laten testen op het COVID-19-virus. Met de mobiele COVID-19-testunits worden verschillende locaties in Suriname bezocht. Op dinsdag 23 juni zijn op Lelydorp, Kwarasan en Rijsdijk 33 swabs afgenomen. Op woensdag 24 juni werd Paramaribo Noord aangedaan. De bedoeling van deze testlocaties is dat wij hebben gezien dat er clusters zijn. We hebben 3 clusters geïdentificeerd in Paramaribo. En we dachten we gaan naar de gebieden. Om een beetje laagdrempelig op basis van de klachten, mensen die voldoen aan de case-definitie, dan die mensen te swabben. We hebben dat gisteren al gedaan, dat was Kwarasan Lelydorp. Daar hebben we toen 33 mensen geswabt. Dus nu zijn we vandaag hier, Noord, morgen zijn we op Abrabrochi, om ook daar hetzelfde te doen. Dit is alleen voor deze 3 dagen. We gaan evalueren en dan gaan we kijken wat we verder gaan doen. Voor ieder, mensen moeten eerst bellen, mensen moeten appen of sms'en. En dan zouden we afspraak maken. We zien dat het niet zo makkelijk loopt, maar mensen lopen. En want we proberen te voorkomen dat we crowding zouden krijgen. Op dit moment hebben we dat probleem er nog niet. Maar ieder die klachten heeft, die mag komen. Het zijn de symptomen die je kan krijgen. We hebben een case definitie. We kijken naar koorts, hoesten, ademnood, koude rillingen, smaakverlies, reukverlies, diarree. Alles met een acuut onset. Iets dat plotseling is begonnen. En dan wordt er een triage gedaan door de artsen. En als je voldoet naar de case-definitie, dan word je geswapt. Bij het swappen wordt alles, tenminste eerst de persoonlijke gegevens van de persoon geregistreerd. We registreren dat en dan wordt er ook geregistreerd welke klachten ze hebben. Telefoonnummer en dan wordt er een swap afgenomen. Telefoonnummer omdat we dan, als we het resultaat hebben, terug kunnen koppelen met de mensen. De Tropkliniek bij Situstraat, daar bij de Urdultonde, is het malaria-programma. We zijn daar bezig. Vandaag hebben we dan ook hulp van 4 Cubaanse artsen. Vanwege, je weet, hier hebben we meer mensen ook die een beetje Spaans en Portugees spreken. Dus we hebben 4 Cubaanse artsen erbij voor de taalbarrière. Als de kinderen ziek zijn, die worden ook zo kan voorkomen. Ja. De mensen die klachten hebben, die kunnen langslopen. Er wordt een triage gedaan. En dan, als je voldoet aan de case-definitie, word je geswapt. We zien dat er toch wat behoefte was, want er komen een heleboel mensen. Er komen ook mensen voor informatie. En nu al zien we dat het een succes is.